Hoe kan ik in het Nederlands over mijn gevoelens praten? Veel mensen hebben dit probleem. Je kunt misschien eten bestellen of de weg vragen, maar bij gevoelens verdwijnen de woorden. Je wilt zeggen hoe het echt met je gaat, maar in je hoofd is het leeg. Bij mij was dat jaren hetzelfde. Lange tijd dacht ik dat ik gewoon niet over gevoelens in het Nederlands kon praten. Maar de waarheid is, het is veel makkelijker dan je denkt. En het is ontzettend belangrijk, want over gevoelens praten verbindt mensen. Het helpt je om echte vriendschappen te bouwen en misschien je nieuwe liefde te vinden. In deze video laat ik je zien hoe ik leerde in het Nederlands over mijn gevoelens te praten. Met simpele zinnen, zonder druk en zonder perfecte grammaticirca. En je zult zien, als ik het kan, kun jij het ook. In het begin kon ik in het Nederlands over veel dingen praten. Ik kon zeggen waar ik woon, welk werk ik doe of wat ik koop. Maar zodra het om gevoelens ging, was mijn hoofd leeg. Ik zat in situaties waarin ik verdrietig, nerveus of overweldigd was. Ik wist gewoon niet hoe ik dat moest zeggen. Ik zweeg, hoewel ik iets wilde zeggen. Vaak knikte en glimlachte ik, hoewel ik me heel anders voelde. Dat was erg frustrerend. Soms ontstonden daardoor misverstanden, omdat anderen niet wisten hoe het echt met mij ging. Lange tijd dacht ik dat ik gewoon niet goed was in talen of niet slim genoeg. Maar dat was fout. Het lag niet aan mijn intelligentie. Ik miste alleen oefening met gevoelens in het Nederlands. Gevoelens leer je niet uit lijstjes of boeken. Je leert ze door ze langzaam te gebruiken. En precies dat begreep ik later. De grootste denkfout bij het praten over gevoelens is de drang naar perfecte woorden. Veel lerenden denken dat ze precies moeten weten welk woord juist is voordat ze iets mogen zeggen. Ze zoeken in hun hoofd naar de beste uitdrukking, een moeilijke zin of één woord dat precies past. Terwijl ze nadenken, gaat het moment voorbij. Het gevoel is er nog, maar de moed verdwijnt. Daar komt de angst bij om fout te klinken. Veel mensen denken, wat als ik een fout maak? Wat als het raar klinkt? Wat als de ander mij niet begrijpt? Deze angst blokkeert meer dan elke grammaticirca. En precies hier ligt het probleem. Gevoelens hebben geen perfecte zinnen nodig. Ze hebben eerlijke, eenvoudige woorden nodig. Moedertaalsprekers praten over gevoelens vaak heel simpel. Ze maken geen lange, mooie zinnen. Ze zeggen dingen als, het gaat vandaag niet goed met me, ik ben moe, ik heb nu veel stress, dat is genoeg. Een simpele zin is vaak sterker dan een perfecte, maar nooit gesproken zin. Als je alles correct en ingewikkeld wilt zeggen, praat je uiteindelijk niet. Gebruik je simpele zinnen, dan ontstaat een echt gesprek. Mensen begrijpen je ook met fouten. Ze horen jouw stem, jouw situatie, jouw eerlijkheid. En dat is veel belangrijker dan perfecte grammaticirca. Gevoelens zijn geen examen. Niemand beoordeelt je. Het gaat er niet om mooi te klinken, maar om begrepen te worden. Hoe eenvoudiger je praat, hoe natuurlijker je lijkt. Met de tijd worden deze simpele zinnen automatisch langer en zekerder. Maar de eerste stap is altijd hetzelfde. Stop met perfect willen zijn en begin simpel te spreken. Wil je over gevoelens in het Nederlands praten? Dan heb je geen moeilijke woorden nodig. Veel cursisten denken dat ze veel emotionele uitdrukkingen moeten kennen, maar dat klopt niet. In werkelijkheid zijn een paar simpele basisgevoelens genoeg. Met deze gevoelens kun je bijna alles zeggen. Bijvoorbeeld goed, slecht, moe, gestrest en blij. Deze woorden hoor je elke dag. Nederlanders gebruiken ze voortdurend en precies daarom zijn ze zo belangrijk. Met goed kun je zeggen dat het prima gaat. Met slecht laat je zien dat iets niet klopt.
Moe zegt meteen hoe het lichamelijk met je gaat. Gestrest legt uit dat je innerlijk onder druk staat. En blij toont een positief gevoel. Meer heb je in het begin niet nodig. Met deze 5 gevoelens kun je veel zinnen bouwen. Het gaat goed met me. Het gaat vandaag niet zo goed met me. Ik ben moe. Ik ben erg gestrest. Ik ben blij om je te zien. Deze zinnen zijn kort, duidelijk en natuurlijk. Ze werken in het dagelijks leven, bij vrienden, op het werk of in de les. En het belangrijkste is, je wordt begrepen. Probeer nu deze woorden zacht of hard mee te zeggen. Goed, slecht, moe, gestrest, blij. Je merkt, ze zijn makkelijk. Je hoeft niets uit te leggen, niets te versieren. Eenvoud is genoeg. Als je deze gevoelens zeker kunt gebruiken, heb je een sterke basis. Later kun je nieuwe woorden toevoegen. Maar eerst heb je zekerheid nodig. Die krijg je door eenvoudige, eerlijke gevoelens. Veel mensen denken dat een zin lang moet zijn om goed te zijn. Vooral bij gevoelens denken ze dat ze veel moeten uitleggen. Maar dat klopt niet. Juist bij gevoelens hebben kleine zinnen een groot effect. In het dagelijks leven zeggen mensen vaak maar 1 korte zin en iedereen begrijpt meteen wat bedoeld wordt. Bijvoorbeeld, het gaat vandaag niet zo goed met me. Of, ik ben nu moe. Of, ik heb vandaag veel stress. Deze zinnen zijn kort, maar eerlijk. En precies dat maakt ze sterk. Je hoeft niet uit te leggen waarom alles zo is, als je dat niet wilt. 1 zin is genoeg om je te uiten. Lengte is niet belangrijk. Belangrijk is dat de zin echt klinkt. Veel moedertaalsprekers praten precies zo. Ze gebruiken geen perfecte of moeilijke zinnen, maar eenvoudige woorden. Als je alles perfect wilt zeggen, lijk je vaak onzeker. Maar als je een korte, duidelijke zin zegt, klink je natuurlijker. En natuurlijkheid is bij spreken veel belangrijker dan perfectie. Mensen luisteren liever naar je als je simpel en eerlijk spreekt. Fouten vallen dan bijna niet op. Probeer je op korte zinnen te richten. Zeg hoe het met je gaat, zonder veel na te denken. Na verloop van tijd merk je dat deze kleine zinnen vanzelf komen. En juist dan begint echt vloeiend spreken. Als mensen over gevoelens in het Nederlands willen praten, gebeuren vaak dezelfde fouten. En deze fouten zijn heel menselijk. Een van de vaakste fouten is dat men te lang wacht voor men iets zegt. Je voelt iets, maar je denkt te veel na. Je zoekt naar de perfecte zin en zegt uiteindelijk niets. Daardoor blijft het gevoel in je hoofd, maar niet in het gesprek. Een andere fout is dat velen denken dat zij hun gevoel meteen moeten uitleggen. Ze denken dat ze een verhaal moeten vertellen of een reden noemen. Maar dat is niet nodig. In het dagelijks leven zeggen mensen vaak alleen hoe ze zich voelen, zonder uitleg. Nog een veelgemaakte fout is dat leerders zich schamen om over gevoelens te praten. Ze denken dat gevoelens privé of te persoonlijk zijn. Daarom blijven ze stil, hoewel de situatie eigenlijk open en vriendelijk is. Ook vergelijken met anderen is een probleem. Sommigen horen moedertaalsprekers en denken, zo kan ik nooit praten. Dat blokkeert. Daarbij vergeten ze dat moedertaalsprekers ook eenvoudige zinnen gebruiken. Een extra fout is denken dat gevoelens alleen goed klinken als je ze heel sterk uitdrukt. In werkelijkheid zijn eenvoudige woorden vaak eerlijker. Belangrijk. Deze fouten betekenen niet dat je Nederlands slecht is. Ze tonen alleen dat je onzeker bent. En onzekerheid is een normaal deel van leren. Hoe vaker je kleine, eenvoudige zinnen gebruikt, hoe minder vaak deze fouten vanzelf gebeuren.
Als je een gevoel zegt en daarbij een kleine reden noemt, klinkt je Nederlands meteen echter. Een gevoel alleen is goed, maar met een waarom wordt de zin levendig. Dan begrijpt de andere persoon je beter en voelt het gesprek natuurlijker. Je hoeft geen lange reden uit te leggen. Een kort extraatje is genoeg. Bijvoorbeeld, ik ben moe, omdat ik weinig heb geslapen. Of, ik ben nerveus, omdat ik een belangrijk gesprek heb. Of, het gaat goed met me, omdat vandaag vrij is. Deze zinnen zijn simpel, maar ze verbinden gevoel en situatie. Zo praten mensen in het dagelijks leven. Ze zeggen niet veel, maar genoeg. Een gevoel plus een korte reden toont openheid en schept nabijheid. Zo ontstaan echte gesprekken, geen droge antwoorden. Je kunt ook heel kleine woorden gebruiken, zoals vanwege of omdat. Dat is genoeg. Bijvoorbeeld, ik ben gestrest vanwege het werk. Of, ik ben blij omdat jij er bent. Je merkt, de zin krijgt meteen meer betekenis. Belangrijk, de reden hoeft niet perfect te zijn. Hij moet alleen eerlijk zijn. Als je geen reden weet, is dat ook oké. Maar heb je er wel één, probeer hem te zeggen. Met de tijd wordt het makkelijker. Je Nederlands klinkt dan niet alleen juist, maar ook menselijk. En precies dat maakt gesprekken in het Nederlands warm, open en echt. Veel mensen zijn bang om over hun gevoelens in het Nederlands te praten, omdat ze fouten kunnen maken. Deze angst is heel normaal, maar ze houdt je tegen om echt te praten. Belangrijk om te weten, fouten zijn toegestaan. Iedereen maakt ze, ook moedertaalsprekers. Vooral bij gevoelens gaat het niet om perfecte grammatica, maar om eerlijkheid. Als je zegt hoe het met je gaat, luisteren mensen eerst naar je gevoel, niet naar je fouten. Ze merken of je open bent. En juist dat telt. Veel mensen hebben begrip omdat ze zien dat Nederlands niet je moedertaal is. Ze weten dat het moed kost om in een vreemde taal over gevoelens te praten. Vaak reageren ze langzamer, vriendelijker of vragen door. Dat is geen probleem. Maar hulp. Als je eerlijk praat, ontstaat vertrouwen. Je hoeft niets te verbergen. Een simpele zin met een kleine fout is beter dan helemaal niets zeggen. Met elke keer wordt de angst kleiner en je merkt dat er niets ergs gebeurt. Integendeel, gesprekken worden makkelijker. Je gevoelens tonen is geen risico, maar een brug naar anderen. Die bouw je met simpel Nederlands. Gevoelens in het Nederlands zijn vooral belangrijk in het dagelijks leven. Niet in boeken, maar in echte situaties. Bijvoorbeeld op het werk. Misschien heb je een stressvolle dag. Dan is één simpele zin genoeg. Je kunt zeggen, ik ben vandaag gestrest, of alles is mij nu te veel. Collega's begrijpen dan meteen hoe het met je gaat. Ben je onzeker, zeg dan, ik ben een beetje nerveus. Dat is eerlijk en heel normaal. Veel mensen voelen hetzelfde. In vriendschappen zijn gevoelens nog belangrijker, want vrienden willen weten hoe het echt met je gaat. Je kunt zeggen, ik ben vandaag moe, of ik zit er even doorheen, of ik ben blij om je te zien. Dat zijn eenvoudige zinnen, maar ze scheppen nabijheid en vaak gaat het gesprek vanzelf verder. Ben je verdrietig? Zeg dan, ik ben nu verdrietig, of het gaat niet zo goed met me. Dat is helemaal oké en niemand verwacht een perfecte uitleg. Ook bij dates spelen gevoelens een grote rol, maar juist daar geldt, simpel is beter. Je kunt zeggen, ik ben een beetje zenuwachtig. Dat klinkt eerlijk en vriendelijk. Of, ik voel me hier erg fijn. Of, ik vind het leuk om hier met jou te zitten. Deze zinnen zijn niet ingewikkeld, maar zeggen veel. En gevoelens helpen ook in kleine alledaagse situaties.
Bij de dokter kun je zeggen, ik ben bang. In de cursus, ik ben vandaag moe maar gemotiveerd. Dit zijn allemaal echte zinnen die je meteen kunt gebruiken. Hoe vaker je gevoelens in het dagelijks leven uitspreekt, hoe natuurlijker het wordt. Je merkt dan dat Nederlands niet alleen voor informatie is, maar voor echte verbindingen. En juist daar begint vloeiend spreken. Nu doen we samen een kleine oefening. Neem even de tijd en voel kort in jezelf. Hoe gaat het nu met je, precies op dit moment terwijl je luistert? Je hoeft geen perfecte zin te maken. Een simpel gevoel is genoeg. Je kunt bijvoorbeeld zeggen, het gaat goed, ik ben moe of ik ben nu gestrest. Zeg die zin zacht of hard, dat maakt niet uit. Wil je, voeg dan een kleine reden toe. Zeg bijvoorbeeld, omdat ik hard heb gewerkt, of omdat ik blij ben Nederlands te leren. Neem hier even pauze en zeg de zin nog een keer. Hoe vaker je dit doet, hoe makkelijker het wordt. Je brein leert gevoelens met woorden te verbinden zonder nadenken. Zo werkt echt spreken. Je hoeft niets uit te leggen, niemand beoordeelt je. Deze oefening kun je elke dag doen, 's morgens, 's avonds of onderweg. Vraag jezelf gewoon, hoe gaat het nu met mij? En zeg 1 simpele zin in het Nederlands. Zo wordt Nederlands stap voor stap een deel van jou. Als je begint over je gevoelens in het Nederlands te praten, gebeurt er iets belangrijks in je hoofd. Je vertaalt minder en denkt meer direct in het Nederlands. In het begin denken veel cursisten nog in hun moedertaal. Ze voelen iets en zoeken dan lang naar de juiste Nederlandse woorden. Dat kost energie en maakt onzeker. Maar gevoelens zijn direct. Je voelt ze voordat je erover nadenkt. Daarom zijn ze zo krachtig voor het leren. Zeg je, ik ben moe, ik ben blij of ik ben nerveus, dan komt de zin vaak sneller. Dat gebeurt sneller dan bij moeilijke onderwerpen. Je brein koppelt het gevoel direct aan de Nederlandse taal. Je hebt minder omwegen nodig. Na verloop van tijd merk je dat deze zinnen vanzelf komen. Je denkt niet meer aan grammatica, maar spreekt gewoon. Dat is een grote stap naar vloeiend Nederlands. Tegelijk groeit je zelfvertrouwen. Je merkt dat je niet alleen functionele dingen kunt zeggen, zoals bestellen of vragen, maar ook iets persoonlijks. Dat verandert hoe je je in gesprekken voelt. Je bent niet meer alleen iemand die Nederlands leert, maar iemand die zich in het Nederlands kan uitdrukken. Dat maakt je moediger. Veel cursisten vertellen mij dat ze na zulke gesprekken dichter bij anderen staan. Gevoelens maken verbinding. Precies die verbinding helpt je vaker te praten en minder bang te zijn. Hoe vaker je merkt dat mensen je begrijpen, ook met fouten, hoe rustiger je wordt. Je Nederlands wordt vloeiender omdat je hoofd ontspannender is. En dat is uiteindelijk de sleutel. Je hoeft niet alle gevoelens te kennen, niet elk woord of nuance. 1 gevoel is genoeg. 1 zin is genoeg. Je hoeft niet alles uit te leggen. Zeg je, ik ben nu onzeker of ik voel me hier goed, dan heb je al veel bereikt. Sta jezelf toe simpel te spreken. Fouten zijn oké, pauzes zijn oké, eenvoud is oké. Helpt dit onderwerp je? Schrijf dan in de reacties welk gevoel jij vandaag in het Nederlands kunt zeggen. Misschien is het maar 1 woord, misschien een zin. Beide is perfect. Wil je verder, blijf luisteren en praat mee. Je Nederlands groeit precies in deze kleine momenten.